Miranda Boonstra. In de aanloop naar deze titelstrijd lazen we alle artikelen over Miranda is veel te oud. Daar werd jij een beetje boos van. Nee, ja, ik hoor het al sinds dat ik 30 werd, zeg maar. En ik heb bijvoorbeeld mijn Nederlands record op de steeple ook gelopen dat ik 36 was. En toen begon iedereen ook al. En het is wel grappig, want je hoort het nu dus bij de andere meiden niet meer. Dus ik heb blijkbaar een grens verlegd. Dus ik hoop dat na mij gewoon geen gezeur meer over leeftijd is. Je moet gewoon dat doen wat je leuk vindt. En als je hier Nederlands kampioen wordt, gewoon bij de gewone senioren, dan mag er niemand meer over mijn leeftijd beginnen. Hoe was deze voorbereiding voor jou? Hoe ging dat? Ik ben pas sinds juni eigenlijk pijnvrij. Ik heb 3 jaar pijn gehad, vorig jaar geopereerd. En pas sinds juni dat ik geen pijn meer heb en dat ik kan gaan trainen. Want al die tijd ervoor was het opbouwen, stoppen. Dus ik heb nu voor het eerst eigenlijk 4 maanden achter elkaar kunnen trainen. En dat was echt wel tof. Hoe is het gegaan? Is het gegaan zoals jij gedacht had? Een plannetje gemaakt natuurlijk vooraf jou kennende. Is het gegaan zoals je dacht? Sorry, wat zei je? Is het gegaan zoals jij dacht, de wedstrijd? Ik vond het heel moeilijk in te schatten, want de trainingen gingen best wel goed. Maar ja, ik mis natuurlijk een hele aanloop. Dus de eerste helft ging echt heel makkelijk eigenlijk. En daar was ik heel blij mee. Ja, het laatste deel was echt wel zwaar, maar nou, ik ben heel tevreden met hoe het gegaan is. Ik bedoel, ik heb niet superveel met 4 maanden trainen en dit gewoon kunnen, dan moet je, ja, was prima. Heb je nog ambities, Miranda? Al zoveel meegemaakt, al zoveel gedaan, heb je nog ambities? Ja, ik wil nog een paar... Vertel. Ik wil nog een paar mooie marathons lopen. Ik wil nog heel graag Boston doen. Ik wil nog heel graag Tokio doen. Welke marathons heb je nog meer? Ja, wel weer naar de sub 240 als kan. Ja. En daarnaast ben je ook druk bezig met dat hardlopen. In de zin van, je begeleidt mensen die borstkanker hebben. Lopen, hoe is dat? Ja, super tof. Ik vind de combinatie ook heel fijn. Ik kan gewoon overdag trainen. En 's avonds geef ik training, zeg maar. Ik geef ook training bij de studenten in Nijmegen. Ook super leuk. En het is heel afwisselend. Ik maak ook schema's voor mensen die marathons willen lopen. Maar dus ook die borstkankerdames. En voor hun is natuurlijk het hele traject ook een marathon. Hè. Zij gaan die behandelingen in en het wordt steeds slechter natuurlijk aan het eind. Het was een beetje zoals mijn marathon vandaag. En het is zo gaaf om al is er maar een paar procent hun te helpen in hun traject, zeg maar. En dat is geweldig. Ja. Heb jij nooit ambities gehad om te zeggen, nou, ik wil trainer worden eigenlijk van toptalenten, om iets voor die te betekenen, bijvoorbeeld binnen de marathon? Nu denk ik nog niet. En ik wil zelf nog wel te graag, zeg maar. En wat ik nu doe, vind ik eigenlijk wel prima. Ik vind het ook heel erg leuk om mensen die, zeg maar de recreanten, die de voltijd baan hebben en die ook nog ambities hebben, maar die nog nooit op een schema hebben gelopen, om die te laten ontdekken wat het is om op schema's te lopen en die vooruit te helpen, vind ik ook super vet. En weet je, topatleten is allemaal een beetje hetzelfde als ik, allemaal van die egoïstische persoontjes. Ik weet niet of ik daar al aan toe ben. Dat is ook wel een dingetje. Ja, het is heel ander. Dat is heel anders, denk ik. Ik vind het nu prima wat ik nu aan het doen ben. Ja. Als je kijkt naar het niveau van het marathonlopen dames in Nederland, wat zeg jij dan? Is heel erg vooruit gegaan, ja. Ja, we hebben super goede dames. De afgelopen EK hadden de 4 dames zich gekwalificeerd. Ja, 2 dan zwanger, maar een paar jaar geleden dan... voordat ik hard begon te lopen, toen was het een beetje ingekakt. En nu, ik zie er heel veel mega kramp, sorry. En nu is het niveau aan het stijgen. En ik hoop wel dat ik daar een beetje een voorbeeld ben geweest. Want mensen hebben gezien, ja, die Boonstra kan dat. Dus waarom wij niet? Dus ik hoop dat veel dames wat meer onbegrensd gaan denken. En een marathon is niet altijd even makkelijk, maar het is wel super gaaf. Sorry. Daar sluiten we mee af. Het is super gaaf. Deze dag voor jou ook een nieuwe titel. Toch gedaan? Ja, ik ben heel blij. En het was zo vet, want al die mensen bleven me aanmoedigen en ook... Ja, ik wilde eigenlijk nog wel naar 241, maar al die mensen waren, dus ik heb ook maar gewoon gejuicht. En het Amsterdamse publiek was heel fijn. Miranda, dankjewel. Bedankt.